You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare, but there's nothing else to compare. This side of you leaves me weak. Zo'n mooie stem. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Dat is wel net niet in de top 3, hè? Wauw. Joelle, hoe voelde het? Ik was een beetje gestrest, maar eenmaal dat de muziek begon te spelen, dacht ik, het is gewoon een optreden. En Ja. er is toevallig publiek bij. Ja, toevallig ook belangrijk publiek. Want Heel het is belangrijk. natuurlijk het publiek dat de score bepaalt. Alleen de fanzones van Laura en Bart hebben dat kunnen doen. Maar één van beiden heeft 69% gegeven. Yes. Dat is goed. Dat is zelfs heel goed. Niet goed genoeg voor de top 3. Maar niet getreurd. Want op het einde van de aflevering kan het natuurlijk zijn dat of Laura of Bart voor jou kiest. Als zij tenminste zelf de match voelen. Bart, voel jij de match met Joelle? Wat ik heel goed voelde, en dat vind ik altijd geweldig goed nieuws, je zat daar beneden waar wij jou niet kunnen zien. Hè? Maar dan kom je boven en je begon echt ongelooflijk te stralen. En meer te swingen. En het was schoon. Het was veel schoner. Veel schoner, ja. Goed nieuws, goede commentaar. Dankjewel. Bart, Laura, wat vond jij? Is het een match naar jouw gevoel? Wel, ik voelde mijn fanzone wat twijfelen hier achter mij. Dus ik ben zelf heel benieuwd of die 69 nu van mij komt of niet. Stiekem hoop ik van wel, want ik ben heel benieuwd om meer van u te horen. En ik denk ook echt dat het een match zou zijn. Dank u, wauw. Right. Goed. Dus de score is bekend, 69. Joelle, we gaan zien met wie je matcht. Het is of Laura, het is misschien Bart. We gaan het nu te weten komen.